Rob Kemps, bekend van zijn hit Links-Rechts met zijn act Snolle bollekes, geniet wereldwijd bekendheid. Het nummer is vooral geliefd onder oranje supporters die vrolijk heen en weer springen op de aanstekelijke melodie. Deze opzwepende track heeft enorm veel aandacht getrokken, wat niet onopgemerkt bleef. Shownieuws vroeg hem onlangs of hij overwoog een nieuwe versie uit te brengen. Ik zal mijn zonnebril maar afzetten, anders denkt iedereen dat ik een internationale superster ben, grapte Rob. NOS-verslaggever Matthijs Weststraat suggereerde dat hij dat eigenlijk wel is, maar Rob wuifde dit bescheiden weg. Nee, dat zeker niet. Misschien een bekende Duitser, maar interviews met CNN, BBC, The Guardian en zelfs The New York Times. Dat gaat wel erg ver. Rob gelooft dat de populariteit van links-rechts deels te danken is aan de opvallende oranje kleding van de Nederlandse fans. Ik ben zo blij dat onze koning niet heng van geel heet, want dan krijg je toch een heel ander toernooi. Grappend voegde hij eraan toe, als we nu ook in het Engels, Spaans en Frans moeten uitbrengen, dan gaat de lol er wel vanaf. Als een soort bucketlist dingetje sluit ik een Chinese versie niet uit. Ik vraag me alleen af of de nonnen in Vught mij Chinees kunnen leren.